waar hebben wij hier? Ja, meneer en mevrouw ten Hoor. En die ben even aan het trainen? Ja, je moet lekker trainen hoor. Voor de competitie, hè? Ja. Dat begint straks weer. Oké. Ja, het is lekker waar even, hè? Dus, Ja. Maar je hebt haar relatie? Ja, meneer en we zijn mevrouw- getrouwd. Je bent getrouwd. Ja. En in de sport te gerne slag het ook wel? Ja, we hebben wel vaker met elkaar getennist. Dat ging ook wel. We tennissen. Maar hij tennist in de herencompetitie door de week en ik in de damescompetitie. En heb je hem ook correct kennenleerd bij het tennisje? Nee. Nee, nee. hij Nee, dat op is een tennis- hele oren setting geweest. Ja, wat setting wie dat dan? Dat wie in de kroeg, zeg maar. Oh. Ja, een beetje bruin café sfeertje en dan een lekker biertje erbij. Ja, en waar sloeg daar het eerste baltje op? Goed, dat is een goede vraag. Hé. Ja, hoe dat precies gegaan is, weet ik ook niet meer hoor. Hoe lang ben je al together dan? Nou, wel meer dan 30 jaar. Liefde op tweede gezicht. We konden elkaar al een tijdje en toen Ja. ontstond dat. Ja, En wat vind je ook zo leuk aan haar dan? wat vind ik zo leuk aan haar? Nou, haar uitstraling is altijd vrolijk en ja, heel verzorgend ook. Ik heb helemaal niks te klagen wat dat betreft. Is ze wat competitief? Minder als ik ben. Minder competitief als ik ben, zeg maar. En wat vind je ook zo leuk aan hem? Ja, ook dat hij sportief is, betrouwbaar, ja, lief, zorgzaam. Ja, ook wel opgewekt altijd. En together sporten, dat houdt de relatie dus ook wel goed. Jawel, jawel. Ja. Ja. En waar wint er nou meestal? Nou, Ja, dat is een. Heb ik al eens verloren of niet? Moet ik even zwaar nadenken. Ja? ik denk het haast niet. Nee, nee. Nou, hebben we dat bij deze recht zet? Hè? Vindt hij ook heel belangrijk Ja? hoor, Ja. Wat vindt hij belangrijk? om te winnen. Ja? Ja, Ja. ik Ja. wat minder. Ja, dan Ja. laten we even zien of hij hoe het in te meisje valt. Ja, we zijn nou meer aan het trainen hoor, niet echt wedstrijdje. Ah, oké, dus als Heb je even wat meer ballen te ja, slaan? dus als hij nou verliest, dan shove we dat door de vingers. Ja, precies. Nou, soort succes. Ja, nog dankjewel. successen. Dankjewel. Dankjewel, je maakt succes met de uitzending. Hoi. Oké, hoi hoi.